Nisje, hanne kieten maar nog heel een mailtje zorgen te harsten aan. Ach, gaan je tarsten ik CBBC alappe haast. Leis sin. Ha mí hen agus calm gus tartan úr a choruachaig de CBBC Alpe agus tá on stúdiche có an fed a seaar. Ach, an de stijle CBBC alappe, féimesin vrúis a chleachke agus kassen a chleachke. Kleef ma ha, wil je Ellen? Ha mí is a calm. Haast me heen. Me heen geleeste in een kassen. Oké, ha. Ja, hun toosik. Tá seo big an asasca. Kleef Oké, nisje. Le. Dí da house Toosik Gerach an heel. Nisje vilu so gaan jullie die weinig in tíach Well, I'm a general yeek of a Oké, hij heeft dat van. Gaan je zien daar nach het tarstan en weer ik in Oh, well, sorry, doet Rutsebi. Sorry, Rutsebi in je nog Oh, han je raakt zo. Oh, was nog geen G'dag. Ha. Gaan dan maar zijn. Has je in de raam in CBBC al op ik het Gaan oei, vallen worden. Goed, ja. Oké. Gaan jullie voorusten wie Ganeel. en het tarstan met de gassen. Oké. Oké. Oh, ha mi fiach in bit. Wel, Wel, am is mijn wel show ra CBBC alappe. Chete wie echt ze. Oké. Kerstmaha. Kerstmaha. Tøy studieke. Tøy studieke. Kan je tarstan naar zijn hebben. Kobonig. Tapeleitje. Nach de show kent ma is vele. Ja. Gaan je die some jazz zijn hebben. Gaan je die. Sanjes. Woon ik met Maak me heen.